Ik daag jou uit. Like de video alleen als jij het geheime woord kan lezen. En laat het in de reacties achter. Let's go. Eens even kijken. Perfect. Tijd om een auto te tanken. En mezelf. Ik heb best wel trek. Eens even kijken. Een zakje chips gaat er wel in. Oh, er staat niemand achter de balie. Hoe kan dat nou? Wacht eens even. Nee. Oh, dat lijkt uit de geheime kamer te komen. Hallo? Wie is dat? Oh. Ben jij een monster? Ik ben van watermeloen, maar ik zou mezelf geen monster willen noemen. Iedereen is veranderd in een monster. Wacht, wat? Ben je serieus? Hoe kom je daarbij? Let op jezelf. Let op jezelf? Ik snap het niet. Welke monster? Oké, weet je, laat maar. Je hoort mij niet klagen. Gratis chippies. Ik begrijp er niks van. Welke monsters heeft ze het over? Oh, kijk, daar hebben we de politie. Misschien kunnen we het die vragen. Die houden Brookhaven immers in de gaten. Eens even... Kijk... Wow, wacht, wat? Zag ik dat nou goed? Waarschijnlijk niet. Ik heb het waarschijnlijk fout gezien, maar dat was raar. Eens even kijken, waar is die? Politieagent? Wacht, wat? Oh nee, wegwezen. Wat is dat? Ik wil eigenlijk geen politieauto stelen, maar deze die is sneller. Oeh, op het nippertje. Ik begrijp het niet, dit is zo raar. Wie zit hier achter? Hoe kan het nou dat spelers veranderen in monsters? Wie ben jij? Jouw grootste nachtmerrie. Jij bent een onverwachte wiskundetoets, maar je ziet eruit als een gestoorde professor. Hahaha, dat ben ik ook. Dus jij verandert iedereen in monsters? Misschien. Succes met het tegengif zoeken. Succes met het tegengif zoeken? Welk tegengif? Wacht even, ik denk dat ik het al snap. Hij heeft spelers veranderd in monsters. En wij kunnen ze terug veranderen naar spelers met het juiste tegengif. Of met een taco! Nee Bob, niet alles is op te lossen met een taco. Oké, wacht. Het monster wat we net zagen leek met ogen te maken te hebben. Dus als ik dan denk aan een tegengif, dan hebben we waarschijnlijk een item nodig. Die ook iets te maken heeft met kijken. Een verrekijker. Heb ik die hier liggen? Perfect. Nou, een verrekijker, het spreekt voor zich. We kunnen ermee verder kijken. Naar het politiebureau toe. Ik hoop dat het monster al heeft gegeten. Oké, perfect. Dit is waar het net gebeurde. Eens even kijken. Is het monster er nog steeds? Oh, jazeker. Sorry, monster. Maar ik moet dit doen. Het lukt. Dankjewel. Oké, maar dat meisje had het over monsters. Dat is meervoud. Oh, nee. Oké, ik weet het niet zeker, maar volgens mij kwam het geluid hier ergens vandaan. Oh, wacht even. Ik denk dat ik al weet waar we moeten zijn. Het postkantoor. En wacht eens even. Wat is dat? Een kluis? Nou ja, ik ben benieuwd wat erin zit. Even kijken. Ik klik. Kom op nou. Hij is open. Oh, check hoeveel Robux ik heb. Oh, nee. Oh, nee. Ik moet snel nadenken wat ik hiervoor nodig ga hebben. Oké, denk na. Het is een soort van robot. Robots kunnen niet tegen water. Eens even kijken. Ik heb als het goed is een emmer in de achterbak. Perfect. Zo, vullen met water. Ik hoor hem. Oké, wacht. Snel. Hij is onderweg. Ik kan hem in de gaten houden vanaf hier. Oké, hij komt eraan. Maar hij ziet me niet, want ik zit achter de politieauto. Oké, hij staat stil. Oké, wacht. Dit is mijn moment. Oké, daar gaan we. Het water. Wow. Yes! Het is gelukt! Hoe voel je je? Ik leef! Ik ga deze bezorgen. Oké, succes ermee. Oké, nou, we hebben er nu 2 gehad. Maar toch heb ik zo'n idee dat er meer zijn. Brookhaven heeft veel bewoners. En als die allemaal in monsters zijn veranderd, zijn we... Oh, ik crash. Oeps, sorry. Ja, niet mijn auto. Maar toch, zijn we voorlopig nog niet klaar. Oh, nee. Oké, momentje. Perfect geparkeerd. Eens even kijken. Het geluid kwam hier vandaan, maar... Nee, wacht. Het kwam hier vandaan. Hey, popcorn! Ja, zelfs als monsters proberen om je op te eten, is het tijd voor popcorn. Oké, ik weet zeker dat ik iets hoorde. Oh, het is helemaal leeg. Wat is dat? Hallo, is iemand zijn knuffel vergeten? Eens even kijken hoe het voelt. Oh, ik wou er niet naast zitten. Oh, hij maakt een piepgeluidje. Nee, hij leeft niet. Gelukkig maar. Oh nee. Wegwezen. Oh nee. Ik weet niet wat het is. Maar het ziet eruit als een knuffelmonster. Wacht. Knuffelmonster. Dat is het. Ik moet hem gewoon een knuffel geven. Oké. Hallo. Oh, het is gelukt. Ha, dankjewel. Ik ben een blije baby. Graag gedaan. Doei. Nou, nu ga ik verder. Ik weet toch nog steeds zeker, soort van, in ieder geval voor 50%, dat er meer monsters zijn. Oh, volgens mij kwam het geluid van buiten de stad.
En dat is dan al snel de boerderij. Alleen, ik zie hier niemand. Dit is een saaie boerderij. Wacht, ik heb een idee. Als het goed is, kan ik hier letterlijk paarden neerzetten. Oh, dat is zo cool. Ik ben een soort van kerstman. Alleen in plaats van cadeautjes geef ik paarden. Bedenk de allerbeste paardennaam in de reacties. Hier beneden. Bob! Nee, Bob, jij bent geen paard. Oh my gosh, heeft iemand bijgehouden hoeveel paarden ik hier heb geplaatst? De persoon die dat kan reageren, heeft een superhoog IQ. Je bent zo slim. Kijk, dit is veel beter. Ik hoor het weer. Wacht eens even. Ben ik de enige die daar iets lijkt te zien? Wat is dat momentje? Ik verstop me achter een van die paarden. Paardenverstoppertje. Oké, ik kies deze. Eens even kijken of ik het kan zien wat daar gebeurt. Wat is dat? Wat is dat? Hé, dat is mijn auto. Hé, wacht. Oh nee, de achtervolging wordt ingezet op een paard. Oké, ik ga je inhalen. Ik ben sneller. Jij bent sneller. Oké, weet je, dit is... Sorry paard, ik bedoel, ik mag je hoor, maar... Snel. Oké, daar gaan we. Kom op. Oké, perfect. Oh nee, hij is uitgestapt. Oké, wacht even. Eens even kijken wat het überhaupt is. Ik heb dat nog steeds niet goed kunnen zien. Wow, dat lijkt wel een soort van zeemonster. Oké, ik weet dat hij waarschijnlijk weer terug gaat naar de stal. Want daar zat hij net ook. Dus laten wij ondertussen nadenken over het tegengif. Zeemonster, wacht even. Laat me even hier kijken of ik iets kan zien. Ik heb een idee. Namelijk een pizza. Ik bedoel, kom op. Pizza lost alles op. Je gelooft me niet? Ik zal het bewijzen. Oké, voorzichtig. Oké, ja, dat is niet voorzichtig, weet je. Oké, eens even kijken. Zit hij er? Ja, hij zit er. Oké, wacht. Ik pak de pizza in mijn hand. En ik ga hem proberen aan hem te geven. Psst. Hallo? Hoi, jij bent een levensgevaarlijk zeemonster. En ik lok jou, want ik heb niet zoveel hersencellen. Oké, daar gaan we. Kom hier. Yes! Ik hou van pizza. Oké, maar wacht even. Nu we alle spelers hebben terugveranderd in spelers, want ze waren monsters, zeg maar, wil ik eigenlijk nog iemand een lesje leren. De gemene professor die we eerder zagen. Die heeft dit immers allemaal veroorzaakt. En waarom zou die dit überhaupt willen? Oké, eens even kijken. We zagen hem eerder bij de bank, dus misschien nu weer... Helaas niet. Oké, weet je? We nemen overal een kijkje. Ik rij gewoon Brookhaven langs. En dan hoop ik dat ik hem tegenkom. Ah, wie hou ik voor de gek? Brookhaven is daar veel te groot voor. Niet leuk. Wat hoor ik nou? Ja, volgens mij komt het boven de arcade vandaan. Dat is waar je verjaardagsfeestjes geeft en zo. Even kijken. Wacht eens even. Oh, moet ik dit wel doen? Straks verandert hij mij in een monster. Hallo, gaat het wel? Ik was niet aan het huilen. Maar er kwam water uit je ogen en je maakte zielige geluiden. Oké, je hebt gelijk, ik helde. Maar waarom hel je? Je hebt taart. In mijn eentje, ja. In je eentje? Oh ja, nu je het zegt, dit ziet eruit als een verjaardag. Maar wie is er jarig? Het is mijn verjaardag. Oh, wat, het is jouw verjaardag? En er is niemand? Wacht, is dat waarom je iedereen in monsters verandert? Ja, ik had het niet moeten doen. Luister, maar ik wil toch op je verjaardag zijn? Echt? Ja, natuurlijk. Ik heb zelfs een taart meegenomen. Maar beloof jij dan dat je niemand meer in monsters verandert? Afgesproken. Maar wacht even, ik zie daar nog wel een rood drankje bij je zij. Dat was om het laatste monster mee te maken. Dus je wil zeggen dat als ik dat drankje aan iemand geef, zoals bijvoorbeeld Bob, dat die in een monster zou veranderen? Precies. 5 seconden later. Ik voel me roze. Abonneer voor meer en adios.